Hier ligt eigenlijk het nieuws van de nieuwe Audi RS4. De V8 is exit en daarvoor is teruggekomen een V6 biturbo van net geen 3 liter groot. 2,9 liter om precies te zijn. En daarmee gaan we bijzonder dicht naar het concept waarmee het allemaal ooit begon voor de RS4. Als we de RS2 even buiten beschouwing laten. Want dat was ook een V6 biturbo. Dat heeft zijn nadelen, turbo's. Maar het heeft zeker ook voordelen. En met moderne turbotechniek zijn er eigenlijk bijna geen nadelen meer. Maar een van de grote voordelen is meer vermogen, meer koppel. 450 pk, 600 Nm koppel, wat 170 Nm meer is dan de vorige generatie. En dat koppel, dat heeft hij al vanaf 1900 toeren tot 5000 toeren heeft hij dat beschikbaar. Dus dit zou een veel soepeler blok moeten zijn om mee te rijden. En hij is veel sneller. Hij is meer dan een halve seconde sneller naar de 100. 4,1 seconden moet dat kunnen. Topsnelheid 250 km per uur of 280 als je de begrenzer eraf laat slopen door Audi. Kortom, het belooft een goede auto te zijn. Uiterlijk is toch echt wel verschillend van een gewone A4 hoor. Dikke uitgeklopte spatborden. Wat ik gaaf vind, naast de lampen, Martijn zei, ons cameraman zei van ja, het is gewoon een goedkope manier om te zorgen dat ze geen bredere lampen hoeven te maken. Oké, zo kan je het ook zien. Maar daar hebben ze net even wat kleine ventilatieopeningetjes gemaakt. Echt een agressieve voorbumper. Een dikkere achterbumper, twee van die dikke uitlaten aan de achterkant rond. Het is gewoon echt een brute dikke machine om te zien. En ook in het interieur, ja, dit voelt wel gewoon echt, echt heel speciaal. Audi is sowieso natuurlijk gewoon wat mij betreft eindbaas in interieurs op dit moment. Maar zo'n RS is dan toch weer wat specialer. Met carbon en met een mooi Alcantara stuurwiel en lekkere sportkuipen. En het is gewoon echt heel erg prettig. Dat uiterlijk vertoon is leuk, maar als het niet fatsoenlijk rijdt, heb je natuurlijk helemaal niks aan. Wij hebben een auto die is uitgerust met alle opties een beetje. Dus we hebben het RS Dynamic Package. En dat betekent dat we onder meer een hogere topsnelheid hebben, 280 km per uur. Die heb ik hier op deze bergwegjes nog niet kunnen uitproberen, maar ik geloof dat hij het haalt. Standaard is 250 km per uur de top. En los daarvan krijg je een adaptief onderstel, je krijgt sportbesturing, dus beter stuurgevoel, zwaarder stuurgevoel. En je krijgt, en dat is misschien wel de belangrijkste, je krijgt een sportdifferentieel op de achteras. En met name dat ding maakt denk ik het verschil, want nou ja, waar Audi's normaal gesproken nog wel eens de naam hebben onderstuurd te zijn, krijg ik het bij deze auto niet voor elkaar, zolang ik mijn gezond verstand blijf gebruiken, om onderstuurd rechtdoor te gaan. Sterker nog, hij hapt juist heel erg lekker die voorbanden vast. En als ik dan wat te vroeg op het gas ga, kan ik heerlijk die kont een beetje laten kwispelen als ik de bocht uitkom. Niks te klagen eigenlijk over het onderstel, behalve dan dat je die variabele onderstelsetting, die moet je gewoon eigenlijk niet in dynamic zetten, want dat is wel echt heel erg hard. Superleuk als je supermooi asfalt hebt, maar dat hebben we hier over het algemeen niet. Dus wij hebben weer de Autoblog gepatenteerde setting hebben we voor het zelf instellen van alle mogelijkheden. Alles op dynamic, behalve het onderstel, die staat gewoon op comfort. En dan houdt hij heerlijk zijn voetjes aan de grond. En dan voel je hem ook wat meer in zijn rolbeweging en zo. Dan kan je net even wat beter bepalen wanneer je wel of niet grip gaat verliezen. Ik vind dat eigenlijk gewoon de prettigste manier om ermee te rijden. Kun je hier iets zinnigs over zeggen? Dus de ultieme eindbazenpack is dit. Muurschildering van jezelf, met je favoriete vogel en je kleindochter wat een schilderij heeft gemaakt en je hond. En je vage broer die er ook is en je rare neefje. En een Audi RS4 erbij. Gewoon een ultieme eindbazenpakket. Ik mis eigenlijk alleen nog gewoon drie schaars geklede vrouwen. Maar verder is het wel af dit plaatje. En dan wil je natuurlijk van mij weten of ik een RS4 zou kopen. Toen ik de video van Wouter zag van de RS5 dacht ik ja, gave auto. En ik zag dat Wouter er enthousiast over was. Maar als ik zelf moest kiezen tussen een RS5 of een BMW M4 of een C63 Coupé, dan denk ik dat de RS5 van mij op de laatste plek terecht zou komen. Vraag me niet waarom, het is gewoon een gevoelsding. Ik vind een C63 net wat meer een hooligan auto. Ik vind een M4 net iets meer een gefocuste sportauto. En ja, de RS5... een beetje te veel GT naar mijn smaak. Een beetje, ja, ik wil niet zeggen dat hij soft is, maar
Nee, ik zou daar niet direct voor kiezen. Sterker nog, ik denk dat ik voor dat geld gerust zou gaan shoppen bij Porsche voor een 911 bijvoorbeeld. Dat ik daar meer plezier uit zou halen. Maar er is natuurlijk een wezenlijk verschil tussen de RS5 en de RS4. Namelijk dat je een fatsoenlijk bruikbare achterbank hebt en een hele goede bruikbare kofferruimte. En dan wordt het ineens toch wel een heel interessant pakket. Dit zou voor mij misschien wel de ultieme auto voor alle dag zijn. Veel vermogen, nog steeds leuk om mee te spelen. Ondanks dat hij best zwaar is, bijna 1800 kilo, maar ja, zo voelt hij niet. Ik heb echt niet het idee dat ik met zo'n grote lompe auto onderweg ben. Dus dat hebben ze knap geëngineerd bij Audi. Dus ja, alles bij elkaar is dit gewoon echt een hele, hele, hele prettige machine. En dan zou ik hem dus als RS4 wel heel graag willen. En ik denk ook liever dan een C63 Estate. Of een Touring hebben we natuurlijk niet. Dus, maar een N3 sedan, ja, is ook wel heel mooi. Ja, dan moet ik heel eerlijk zijn. Ik denk dat ik gewoon een Audi RS4 wil hebben. Hij begint bij 120.000 euro. Net geen 120.000 euro. Maar als je het op zich aan gaat vinken, zoals dat dynamic onderstel en dat sportdiff en weet ik het allemaal, dan wordt hij natuurlijk wel een stukje duurder. Maar dan nog wordt hij een stuk minder duur, ook al vink ik alle opties aan, denk ik, dan die Panamera Turbo S e-hybrid die ik laatst reed en die ik toen als ultieme gezinsauto bestempelde. En ik denk zelfs dat ik deze stiekem toffer vind, want hier durf ik meer mee te gooien, te smijten, te spelen en zelfs een beetje te glijden. En dat was met die Panamera toch wel echt, nee, dat ging niet gebeuren. Dus nieuw favorietje voor Casper, als gezinsauto, de Audi RS4.